Ljouwert is het in 2018, maar onder die tijd worden nog zo'n sterren culturele haardstad van Europa. Omroep Friesland en Ljouwert de Kronte ondernemen te jaren met een talentvolle jongeren een ziektocht naar de ziel van deze sterren. Om te zien wat u onderskiert en wat u biedt. Kiedy jeżyki chłód sierpnia zniechęci, zanim się zlecą gawrony z północy, zjadą się znowu do miasta studenci, spotkać szermierza i spojrzeć mu w oczy. Ławka nad ławką, latarnia i salon zwany tramwajem. Wrocław jak wielka kawiarnia, w której się ludzi poznaje. De stad van Moertings, zo nemen ze het hier. En ja, het rent hier alle keer trogelkoor op de Merk hier in het zuidwesten van Polen. De stad met die namen liet hem zo mooi uitspreken lid. Wrocław. Wrocław. Hoe? Wrocław. Zeker weten? Ja. Maar ja, zij binnen Nederlanders. Judith Switters, jongeres en kleuterjuf van OBS Oldenije uit Ljouwert. Kirsten van Santen, journaliste van de Ljouwerter Kranten. Zij doeken deze stad in, vooral ook om te zien hoe er zongen wordt in Wrocław. Dat doen ze tegemoet met de Poolse loedsman Tadeusz en cameraman Maciek. En met een programmamaker van Omroep Friesland. Wrocław dus, haardstad van de regio Neder-Silesië. Zat jou niks? Dan wordt het tijd om even vlug de geschiedenisboeken in. Dit binnen beelden uit 1939. Wrocław bestie nog net. De stad droeg een oude naam. Breslau. De kaart van Midden-Europa luidt er nog wat oors heen. De Poolse grenzen liggen verder in het eersten. Breslau wie de tweede stad van Duitsland. En ja, een nazi-bolwerk. Het snorken kwam je graag. En Breslau waard een belangrijke vesting in de strijd tegen de Russen. Ek doet hij feitelijk al verlen weer. Aan de eindta is je onhuurvochten, moorden, vernietigen. En doe in 1944 bruts de vrede uit. Een vrede van Breslau. De Duitse inwoners die uit de krocht nooit van het lucht kwamen, wenden in Polen, in Wrocław. En Polen dat we in het eerste loon kwijtrekken aan Oekraïne. Dus ja, die mensen moesten ergens hingebracht worden. En zo waren in korte tijd alle Duitsers Breslau uitjagen. Met huddehonger, verkrachting, uithongering en moord vol van wraak. Om plak te maken voor de nieuwe inwoners uit het eerste. Ta Dorotka, ta Malusia, tańcowała. Do Kolusia, tańcowała. Rano rosso i tupała. Onschuldig winzen doet ze als band de schuldige stad Wrocław binnenkwamen uit Oekraïne waai in 1947. Het bennenveske brengt haar waarom naar die tijd. Do Kolusia, tańcowała. Moim najmilszym wspomnieniem z najmłodszych moich lat to jest właśnie piosenka, ta Dorotka. Śpiewałam tą Dorotkę mając 4 latka. I dlaczego najmilsze to jest wspomnienie? Ponieważ byliśmy wtedy wszyscy razem w rodzinie. A najbardziej ukochaną osobą w rodzinie to był mój ojciec, który grał na mandolinie i pięknie śpiewał. I on właśnie śpiewał mi tą piosenkę, ta Dorotka. Dlaczego właśnie tą piosenkę? Ponieważ wtedy, kiedy się urodziłam, to bardzo ojciec chciał Dorotkę, takie chciał mi nadać imię. Natomiast mama zaprzeczyła. Powiedziała, że ma być Irena. Więc zwyciężyła. Ale ojciec ciągle mnie widział jako Dorotkę. I w chwilach wolnych, które miał, to
wołał mnie do siebie, zabierał mandolinkę, grał i mówi: słuchaj dziecko, zatańcz, a ja tobie zaśpiewam. I czas wojny rozłączył nas. Ojciec został zabrany do obozu Mauthausen w 1940 roku i już więcej ojca nie zobaczyłam. Miałam wówczas 10 lat. Dobrze mówię. No, było bardzo smutno we Wrocławiu, bo to były gruzy, były rozwalone domy, szczury biegały wszędzie po ulicach i nawet zakradały się do mieszkań. Kto mieszkał niżej, w jakimś, prawda, w jakiejś kamienicy, w piwnicach, na ulicach. Jednym słowem było bardzo smutno i okropnie. Właśnie ta ruina po przejściu frontu, po przejściu wojsk, jakie tam właśnie dokonały tego nieszczęścia, że tak powiem. To śpiewanie, no ja nie wiem, ale daje mi taką radość. Ja jak mam opuścić zajęcia, to jest to dla mnie przeżycie. Chodzę i jestem szczęśliwa, że mam coś takiego w zanadrzu i będę długo śpiewała, dopóki to już nie wiem do jakiego momentu. Jongen, dat helpt. Om de pine te vergeten, om de onschuld te vieren, om emoties te delen. En zo wordt overal in de stad zongen. En als er geen yield of groot publiek is voor het jure concertzalen, dan maar underground, my soulmates. Dźwięk, a za dźwiękiem kształt, podpowiedzią ogień. Czas, a za czasem strach uwydatnił drogę, byś popchnęła do słów, a słowa utkane są naszą wiarą. Mogliśmy, mała, konie kraść z niebieskiego, boskiego pastwiska. Mogliśmy, mała, w pośrodku lata zbudować słoneczną przystań. I think the real heart of the art is in the small, you know, the gallery, the place like that. That's the real heart. Malutkie buciki ze słońca utkane, z twej miłości uplecione, z czułością dawane. En jongens let, als het werkvolk alle bed laat, tilt het in studentenstad Wrocław op van het jongvolk. En dat jongt. En sluit Judith haar muzikale vriendschap met de stad. Maar voor het gros van de Polen valt er net volle te jongen. De stad is mooi, maar het leven zwier. Ze binnen je blij dat ze in 2016 een culturele haardstad binnen en ze nemen het heel mooi Spaces of Beauty. Maar net meer dan dik 5% van alle mensen neemt deel aan culturele activiteiten. Dat percentage moet in 2016 verdubbelen worden en op de lange termijn nog volle verder omheen. Dat is de wichtigste doelstelling van culturele haardstad Wrocław. De mensen via cultuur beloeken bij de stad. Dat zei professor Adam Chmielewski, filosoof en schrijver van het Bidboek. Very many citizens of the city are excluded from culture. So exclusions from culture, exclusions from art have become the overall idea, which also is in the background of this slogan, Spaces for Beauty.
And then when you look, flip through the bit, you will realize that we have proposed not only a very critical diagnosis of the situation in the city, which more or less is like that we have only 5 or 7% of the people actively taking part in creating culture and in possibly enjoying culture. Dat klinkt goed. Maar ja, je hebt idealen en je hebt ego's. De professor koert net in worden met de burgemeester en is intussen de organisatie uitskopt. Kirsten van Santen doekt in de organisatie en ontdekt dat ook in Wrocław een klassieke strijd gaande is tussen te volle ambitieuze bestuurders met te grote ego's. Wat blijkt het geval te zijn? Het is nog helemaal niet rond. Ze hebben nog niet zoveel. Ze zijn heel hard aan het werk om in een jaar tijd dingen nog op de rails te krijgen. Ze hebben heel veel gesodemieter met artistiek leiders, zakelijk directeuren. En in feite is het zo dat ze eigenlijk aan het resetten zijn sinds september. Dus dat is een paar weken geleden. Ze zijn eigenlijk het hele programma opnieuw aan het ontwikkelen. Maar goed, het streepje naar een hogere cultuurparticipatie stiet nog altijd overeind in Wrocław. En daar moeten de nieuwste generaties inwoners verzorgen. De olderjongsten, de band die nog ben willen matten. Een groep mensen had er haar levenswerk van maken om Wrocław aan het jongen te krijgen. Te beginnen bij onstaande memmen. Want ouders in het joerduistige Polen binnen te druk mooi werk om voor het sliepen gaan nog maar de band te jongen. En dus is er een heus lullaby-project in het leven roepen. Myślę, że tak. Myślę, że będę śpiewać. A zna Pani już jakieś Szczerze mówiąc, nie kojarzę. Może jedną kojarzę jeszcze, jak mi mama śpiewała, ale to jedna. Na Wojtusia z Popielnika. Chyba taka najbardziej znana. Czyli ten udział w projekcie jakoś pomoże? Tak, zdecydowanie. Zdecydowanie. Bo kilka, no już dwie nowe znam, więc... Będzie nam cicho śpiewać i grać. Vind ik heel mooi dat ze dat hier meer willen laten komen. Want dat is hier. Hier is dus een beetje schaamte. Terwijl je juist heel veel blijdschap zou moeten zien. En enthousiasme en samen zingen. Het is ook een manier om je emotie te verwerken, te uiten. I nadziwić się nie mogą, jaki piękny świat. Do you think that the parents of now, do you think they know how important it is to sing and express your emotions and feelings through singing and cultural things? Again, like I say, I think not enough. It's not enough just to know that something is important. It's important to do this, to be active, to be part in the process. André Kosendiak is bedenker van het Lullaby-project en directeur van het National Forum of Music. En is ervan overtuigd dat het paard naar de moderne tijd dat mensen iepersteen van vernijing en van elkaar via de kunst rint. De muziek. Wrocław is, I think, the biggest city in the world. It changed population 100%. I think it was very important just to find their identity in this city. So we had to build this identity from nothing, from zero. Culture, it's I think the important thing. It creates identity. So that's I can agree that for us maybe the culture is something very important. Jadą dzieci drogą, siostrzyczka i brat, i nadziwić się nie mogą, jaki piękny świat. I nadziwić się nie mogą. De taal van Bennefeskes is universeel. Dat bewijst Judith. In de maneschijn klom ik op een trapje naar het raamkozijn. Maar je waagt het niet, maar je waagt het niet.
Zo doet de vogel, zo doet de vis. De veskes die ze leren gaan vooral over hoe mooi de vrouw is of op zijn minst waar ze kan. En dat is één. Wat is er bijna nog net weten, maar haar ouders des te meer, is dat er soms op libben en deer verstreden worden moet. Begin jaren 80. Lech Walesa en Solidariteit namen het op in het communistische bewoord. De havenarbeiders van Gdansk waren boegbeelden van deze vrijheidsstrijd. Maar het tweede bolwerk van verzet wie Wrocław. En ja, daar voelen slachtoffers. Amazing grace, how sweet the sound. Judith ziekert haar muzikale vriend Bartolomé op. Hij is pastoor in een jongerenkerke, maar ook filosoof, performer, muzikant. Bartolomé maakt het veskes en hij maakt het lied dat we dit programma mee begonnen. Wrocław, de stad van Moertings. Wrocław jak wielka kawiarnia. O wiele większy wtedy był wpływ Kościoła na to, co się w ogóle dzieje w kulturze, ponieważ wielu ludzi utożsamiało Kościół właśnie z poglądami politycznymi przeciwnymi władzy. I tam odnajdywali swoje miejsce w Kościele, który niósł takie wartości, a nie inne, jako patrioci. In de opstoten tegen het communisme spelen de kerken een grote rol. Maar nevens Bartolomé is kerken als grote cultuurdrager in Polen vooral cruciaal geweest in het zoeken naar identiteit. Chyba jest tak, że we Wrocławiu lubimy się cieszyć tym, że tutaj jesteśmy, że żyjemy sobie w takim przyjaznym mieście, w wolności. Dużo też widać po tym, jak jest, no dużo się dzieje na przykład w sferze architektury. Wrocław się ciągle zmienia, jest dynamiczny, więc tak, to nas też bardzo nastraja do tego, żeby patrzeć w przyszłość, żeby myśleć bardziej o przyszłości. Z drugiej strony, no, to też jest rola różnych środowisk kulturowych, żeby tę przeszłość, żeby ją budować nie w oderwaniu od tego, co było, ale żeby pamiętać ciągle o tym, co tworzy też naszą tożsamość, nie? Tutaj. Bless the Lord, my soul, and bless God's holy name. Bless the Lord, my soul, who leads me into life. Bless the Lord. Geneden, verjouwing. Het komt heel tijd waarom in Wrocław. Maar zo'n dramatische geschiedenis is dat een terugrinnend proces. De stad wrakselt daarmee. Het wil net weirinnen van zijn schuld, maar direct net in hingen blijven. There are two possible ways of dealing with the past. You can erase the past, or you can attempt to erase the past, or you can accept it. But also, and I think Polish people here in Wrocław have chosen the second path. You can find in history whatever you want. So when you think that history will tell you who are you, you are fooling yourself, because actually you will be looking in history what you want to find. So I think that the present problems with identity have to start with consideration of the problem, whether identity is to be found or to be created. I think it is more true in the fact that we are creating our own identity than finding it down there. Intussen had Kirsten van Santen ontraffelen dat professor Chmielewski bepaald net het enigste slachtoffer is dat vallen is bij culturele haatstijd. De organisatie had nog net alles op orde. De schrijver van het bidboek die kreeg ruzie met de burgemeester. Die werd weggestuurd. Toen kwam er een andere artistiek leider. Die is kwijtgeraakt. Die is 6 maanden spoorloos geweest. Ze zijn bijna koortsachtig bezig om dingen toch nog op de rails te krijgen. Dat wie dus een flinke journalistieke kluif om de Tosken in te zetten.
Ja, zonder journalisten gaat het eigenlijk niet. Er moeten mensen zijn die vertellen hoe het zit. Of het nou pijnlijk is of onwelgevallig is voor sommige mensen, dat maakt niet uit. Of het nou goed uitkomt of niet. Mij kwam het eigenlijk ook niet zo goed uit, want ik had een leuker, fleuriger, romantischer verhaal misschien wel willen maken. Maar als iets zo is, dan moet iemand dat zeggen. En als niemand het meer vertelt, dan leef je in een soort, ja, naïeve droom of zo. Chaos of net, de meeskens jongen terug. De onschuld Het bejaardenkoor treedt Joet op voor Lietse band. Do Kolusia, tańcowała. Wieczorami, kiedy słonko za górami. A teraz śpi w kolebusi na różowej. I mam doskonałe grono. I co najważniejsze, jest to dla nas terapia. My się tam cieszymy, że jesteśmy zdrowe, że możemy przyjść, że możemy się sobą cieszyć, że możemy śpiewać. No a najbardziej dla mnie wzniosła jest sprawa, jak występujemy, jak są występy. No więc ja się wtedy czuję, no nie, że ważna, to nie o to chodzi, ale że ja komuś coś daję, że ja mogę coś dać, że ja dla kogoś to robię, a siebie, ja sama jestem wtedy, no, rozanielona. Wśród kralala, a misiowa jak może, prękoszulka w komorze, plaster miodu wynosi, pięknie gości złych prosi. Proszę zrozumieć, że w tym wieku najbardziej pamięta się przeżycia z najmłodszych lat. To się po prostu w szczegółach się pamięta. Śpiewamy przemiłe piosenki, jak Państwo słyszeliście, że śpiewamy nawet dla tych najmłodszych też. Zabierz nas do Warszawy, konduktorze łaskawy, zabierz nas do Warszawy. Denkst du dat deze stad er wat aan had, dat die culturele haardstad wat een section is? Ik denk het wel. Want het helpt weer om in, nou ja, wat ik dan leuk vind, de liedjes er weer in te brengen. Maar ik het zongen met jongeren. Dat de jongeren weer een plek krijgen om het te dwaan, om het samen te dwaan. Ik hoop dat de culturele haardstad dat bevordert, dat ze dat dwang kunnen. Er zijn echt hele mooie plannen en ze hebben gewoon een heel mooi verhaal hier te vertellen over het verleden. Over hoe je spanningen kan overkomen en richting de toekomst kan gaan. Misschien een beetje droeviger, maar wel veel wijzer. Maar er is ook wel een stemmetje in mij die zegt, nou, het wordt wel lastig. Jak wielka kawiarnia, w której się ludzi poznaje. Lepiej więc prędko wywieźcie tych, co się wolą unikać, bo ludzie mieszkają w tym mieście, żeby się częściej spotykać.